Zo zag het er dus uit. Verpleegkundigen die wonen bij het ziekenhuis waar ze werken. Zoals in Utrecht op de Catharijnen Singel bij het ASU en het Witte Zusterhuis van het Diaconessenziekenhuis. En nu lijkt dat zusterhuis weer terug te komen. Dit is mijn huis. Welkom. En zien eigenlijk wel een beetje de appartementen eruit waar de cliënten eigenlijk ook in wonen. We zijn bij Mandy, die werkt en woont in het woonzorgcentrum Zuilensteden. Hoe lang doe je erover naar je werk gaan? Ik denk een minuutje. Negende verdieping. Hey, goedemiddag. Het scheelt ook wel heel veel tijd. Gewoon qua reistijd ben je gewoon, dat heb je eigenlijk gewoon niet. Zuilensteden is op zoek naar personeel en er is tekort aan. Dus dachten ze, we hebben ruimte om verpleegkundigen te huisvesten. Ik heb zelf kinderen in de leeftijd van in de 20, die inmiddels klaar zijn met studeren en ook op zoek zijn naar een woning. En het is gewoon heel schaars. Dus hoe mooi is dat we op deze manier ook dit maatschappelijke stukje kunnen opvangen. Ja, uiteindelijk anders had ik het niet gedaan als ik vanaf Apeldoorn moest komen, elke dag op en neer om in Utrecht te komen werken. Dus uiteindelijk, de woning heeft mij wel over de streep gehaald, dat je toch wel je eigen plekje hebt. En dat ze zo dicht bij haar werk woont, is voor Mandy geen probleem. Ik kan dat voor mezelf persoonlijk wel heel goed gewoon die knop omzetten. En voor mij heb ik er goede ervaringen mee en loop ik verder nergens tegenaan.